Oké, wacht, nee. Geeft helemaal geen J. Bla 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 bla. Nee, oké, sorry. Dus, oké, nee, bla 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 bla. Hoi, welkom bij een nieuwe video. Omdat ik meedoe aan de blogtour van Schaduw, geschreven door Mirko Zilahi, uitgegeven door Xander, mocht ik dit boek recenseren en dat heb ik dus gedaan. En ik ga jullie vandaag vertellen wat ik ervan vond en waar het verhaal over gaat. Eerst trouwens even uitleggen. Ik heb inderdaad hetzelfde shirt aan als in de video van afgelopen woensdag. Maar ik heb deze twee video's inderdaad achter elkaar opgenomen. En ik bedenk nu pas dat ik me even had moeten omkleden. Want het lijkt alsof het op andere dagen is, maar ja, nu ben ik toch al bezig. Dus vandaar. Dit boek hoort bij de Europa Thriller Selectie Beste Keuze. Ongeveer 5 keer per jaar zal Xander dus thrillers uitgeven die geschreven zijn door Europeanen. En dat kan uit allerlei landen zijn, zoals Frankrijk, Italië en noem maar op. En dit is er één van. En op de blurb zie je staan 3 dagen, 3 lijken en niets berust op toeval. En de cover vind ik echt heel erg mooi. En dit is dus geschreven door Mirko Zilahi. En hij studeerde en doceerde Italiaanse taal en letterkunde. En hij werkt nu als journalist. En Schaduw is zijn debuutroman en is verschenen in 15 verschillende landen. Het verhaal gaat over Enrico Mancini. En hij is politiefunctionaris op de rechercheafdeling. En er worden lijken aangetroffen die op ceremoniële wijze afgeslacht zijn, verminkt zijn. En nou ja, het rechercheteam, vooral Enrico, moet dat dus oplossen. En in schuingedrukte stukken lees je tussendoor over de laatste minuten van het slachtoffer, gruwelijke dingen, gruwelijke moorden. En het boek is in 4 delen opgedeeld. Het boek heet Schaduw omdat de moordenaar de schaduw wordt genoemd. Het boek zit goed in elkaar, heeft sterke personages, veel wendingen en vaart. Ja, maar toch kwam ik zeg maar niet lekker in het verhaal. Vroeger was ik gewoon gek op dit soort verhalen. Ik fratste bijna. Hoe gruwelijker, hoe beter. Ook de Saw films en zo. Ik vond ze allemaal fantastisch. En daar kan ik nu niet meer zo heel erg goed tegen. Maar ik merk ook steeds meer dat ik meer en liever boeken lees die door vrouwen zijn geschreven. En dat komt gewoon door de emoties die dan beschreven zijn. En dat, ja, ik weet eigenlijk niet wat het is. Bij mannen vind ik het wat feitelijker, ja, misschien ook nog wat gruwelijker, maar dat is ook niet helemaal waar. Als je kijkt naar de laatste boeken van Corinne Hartman, die waren ook gruwelijk en die hadden wel door een man geschreven kunnen zijn. Dus er hebben uitzonderingen, maar over het algemeen vind ik vrouwentrillers wat fijner om te lezen. En young adult, ik lees natuurlijk de laatste maanden vooral heel veel young adult. En ik merk dat dat wel echt meer mijn genre is. Terwijl ik gek ben op thrillers, maar dan denk ik toch op vrouwentrillers. Dus het ligt niet aan het boek, maar het ligt echt aan mij. En ik weet dat het een heel groot cliché is dat niemand wil horen, maar het is in dit geval gewoon echt zo. Nou, het boek zit gewoon echt heel goed in elkaar. Alleen, het is het niet voor mij, zeg maar. Ik raad het boek wel aan als je van wat hardere en rauwere thrillers houdt. En detectives en Dexter, hoewel ik gek ben op Dexter, maar ik denk eerder inderdaad op de tv-serie om te zien dan te lezen. Dat vind ik ook nog wel een verschil van dit soort verhalen. Dus dit boek heeft alle ingrediënten, maar niet genoeg voor mij om meer te geven dan 3 sterren. En het is een voldoende. Het is het alleen niet voor mij en ik denk wel dat ik hier andere mensen heel blij mee kan maken. Vergeet niet hieronder te reageren met jouw bevindingen van dit boek. Want misschien vond jij het wel helemaal geweldig. Vond je deze video leuk? Geef dan een duimpje omhoog. En wil je meer video's zien? Vergeet je dan niet te abonneren op mijn kanaal. Abonneren is gratis en je maakt meteen kans op een boekenpakket. Want bij elke 100 abonnees geef ik 2 boekenpakketten weg. Ik bedank jullie weer voor het kijken en ik zie jullie bij de volgende video. Doei doei!